Wat is het gekste dat jij meegemaakt hebt in jouw hele leven? Oké, nee, mijn vriendin heeft in een speeltuin. Shout-out naar mijn mattie. Ik hou van hem. Oké, maar hou je koude bek. Hou je koude bek, want niemand kijkt. Pareltjes achter zich afgaan 24. Hey! Gestrien zijn! Wat heb je op je visie, bro? Dat is een pimpelpad. Hambo, bro, is een bad bitch met een pimple patch. Je muziek is heel mooi. Heel erg bedankt, heel erg bedankt. Nee. Ik hou van mijn mattie. Ik hou Hij van zei mijn mattie Cap. met chest. Wat Cap? Ik ken hem niet eens. Sami, denk je ook dat Rijk een industrieplant is? Bro, Rijk is geen industrieplant. Rijk is al een tijdje bezig, dus shout-out naar fucking Rijk, man. Ik hou het al handen. Dit is Tata. Dit? Anti. Oh, damn, man. Oh, die cameraman. You good, bro? Chat, mijn cameraman loopt weer als een lolo tegen dingen aan. Oh, die fiets is kankerzwaar, bro. Wanneer 101 bar, zeg 101. Ik moet strijden.